RTV NOF Agenda. Verder, wie er al een weekend in de museumnacht in Dokkum, via een mysterieuze route, komen we erachter komen wat de naam weer van het nijenstuk, wat volgend jaar in Dokkum uitgevoerd wordt, zal na het succes van het stuk in september 2024, dat weer toen de Fury van Dokkum. En bij ons is Anneke Kooijstra, zij is voorzitter van de NOF Productions. Anneke, goedemiddag en welkom. Ja, dank u wel. Ja, want zo wie het toch, dat je hem krijgt wat eerder eigenlijk wereld kunnen maken hier. En dat er in 2026 weer een nieuw spektakel op touw staat. Hoe kun je dat? Nou, wij natuurlijk na het succes van de Fury, wie wel eens enthousiast. Dus we zijn van, we maken toch 2 jaar maar werstik dwan of voorlitten. En we waren toen benaderd door het museum in Dokkum. En om samen te werken met de museumnacht. En daar ben hele grote vrijwilligers van uw stichting binnen Mjonegong in samen een museum meewerkers. En vandaar dat we toen een prachtig item betocht hadden, dus de puzzelroute, om het onderwerp van het nijstik bekend te maken. En ik moet zeggen, het was een groot succes. Ja, er weer een soort mensen, hè? Ja, er waren zelfs volle mensen. Dus wij moesten op de jongens zelf, nog zelfs de routekaarten bijdrukken. En wat ik opvoel is dat er een hele hoop jongeren winnen. En daar ben we natuurlijk ook heel blij mee. Dat er een heel veel jongeren geïnteresseerd binnen in dit soort dingen alweer. Ja, want de meeste koorden dus letters opzieken. En uiteindelijk vormde dat de naam van het ene stuk, of niet? Ja, klopt. Ja, het begon in het museum. Daar konden ze 4 letters krijgen. Toen gingen ze door de Diepswal. Daar zit nog een schilderij in een etalage. Daar winnen de roddeltantes daar. Die jongen nog een letter. En uiteindelijk eindigt in het Stadhuis van Dokkum. En daar wint de onthulling dat het de zonnekoning van Dokkum worden zal volgend jaar in september. Ja, want hoe ben je erbij gekomen om dit stuk dan op die manier te maken? Of inderdaad nou het initiatief te nemen en dat daarmee van te werken? Ja, wij hebben als stichting het doel om verhalen uit de regio te vertellen, uit het verliezen. Dus we willen daarmee de geschiedenis wel daarmee levend houden. Nou, hoe begint het in de stichting? Zou ik je misschien weten, vorige keer wie het dus de eerste keer. En dan moesten we weer een nieuw stuk bedenken. Als bestuursleden ben we dan begonnen om al jaar in het verliezen te graven van wat zo'n interessante onderwerpen waren voor een nieuw stuk. Nou, daar ben een stuk of 12 ben uiteindelijk uit die hoge hoed kwam. En dan gaan we mal kwam praten, met de producent praten, met de auteur praten. Als er wat leuks bij zit, werden we een mooi muziektheater van mij te kennen. Ja, want uiteindelijk kwam je uit in 1700. Ja. En dan maak ik even zien, Julius Kelto van Eidsema. Ja. Nou, wat voor man wie dat? Nou, dat wie een man die het zichzelf heel belangrijk vond. Hij wie het middelpunt van de regio in die tijd, dus het middelpunt van Dokkum vond er zelf. Hij liet het duidelijk zien dat hij heel belangrijk en rijk wie. Hij wilde het dure kostuums, het dure hoezen. Hij liet oprijlaan naar zijn hoezen onlezen, zo wat hinnen. En dus hij man met pracht en praal. Dat Sinoor weet extra van, hij vond zichzelf het heel belangrijk. En dat houdt ik in dat hij zijn mening, dat weet. Dat wie de weer. Dus zijn wil, wie weet. Ja. En dat is eigenlijk ook een link naar de Tjendurige tijd. Want we waren natuurlijk nou in de hedendaagse tijd hebben ook mensen in de wereld die weinig inspraak dulden. Dus die link die wil in het stuk naar voren komen letten. Ja, je wil in deze tijd lopen. Want hij wie burgemeester toch, of niet? Hij wie burgemeester van Dokkum, in de tijd, ja. En het mooie is, de begon krijgt leven door die tocht. En het eindigt in het Stadhuis, daar hing het een schilderij van hem. En daar hing het een schilderij met een groots uitgebeeld diner, met mensen om hem heen. En er staat ook wat een mysterieuze figuur op. En wat het al precies wordt, dan mag je naar het theaterstuk komen. Oké, dat neem je mij in de verwerking van het stuk. Ja, zeker. En Julius werkt een persoon van, hij dulde weinig tegenspraak. Maar hij had mensen om hem heen, vrouwen, bedienden, burgers. Op een gegeven moment begint het te broeien bij die mensen alweer. En wat er dan gebeurt, komt het zien succes. Dat komt wel hier in het stuk bij hem. Ja, dan maak ik het wel heel eens keer. Wat ben er dan nog dingen in Dokkum die herinneren je aan de tijd van hem, gebouwen of dat soort dingen?
In Eelsum, gebouwen staan hoezen, die maken nog wel wijs inderdaad, ja, in Dokkum. Dus dat zit ik zeker in de hele mediacampagne, zullen we dat echt naar voren komen letten, wat precies nog herinnering aan hem binnen in de regio. Ja, nou is het vanzelf september 26, dus dat is een eentje voort. Maar ja, je bent al wat begonnen met het targeten. Ja, we zijn zeker al begonnen. We zijn echt al, hè, toen het uiteindelijk het onderwerp bekend was, ben we voortvarend van start gegaan. Dus er zijn verschillende bestuursleden, commissieleden, die zijn al heel druk in de weer om alles voor te bereiden. Dus we zijn alweer heel druk bezig. Ja, nou het bestuur ben je al douane. Heb ik altijd een tegenprotte vrijwilligers die bijwerken aan het hele spektakel. Ja. Nou ja, dat zal nog net op ons wijzen, neem ik aan. Nee, dat zal net oors wezen. De voorbereiding, de producenten is weer Sjoek Nutma en de schreeuwer en die ben ik alweer hetzelfde. Maar om dat al mogelijk te maken, maar we natuurlijk een heel veel dingen plannen. Het gebeurt trouwens er in de kapel. Dus dat is natuurlijk een prachtige locatie om het stik weer tot leven te brengen. En de commissieleden, daar zitten voor vrijwilligers in. Maar het stik zelf zal ik zeker weer samenwerking wezen tussen professionals en amateurs. Ja. Net zoals bij de vorige productie. Ja, maar die hebben voor de hoofdrol toch vaak professioneel spelers. Ja, voor de hoofdrol zullen we een paar professionele acteurs zullen komen. En dat we weer samenwerken met de amateurs. Dansers, acteurs, koor, et cetera. En we kregen al een heel veel vragen van... Kun je zo aanmelden, wil graag meedoen. Dus dat is op zich natuurlijk prachtig en mooi. En dat hebben we natuurlijk ook te danken aan de Fury van Dokkum, omdat het een groot succes is. Ja, want dat is dan wel een ding vanzelf. Mum daar nou heen? Nou, we wilden in ieder geval even naar. Dus de latter lijkt nog wel heeg. Zat de vorige keer heel spannend voor u als nijbestuur van keer wat al je wil en komt het al je wel goed. Is het nou steeds zo dat we zo'n succes... We hopen dat het best zo'n succes wordt. En daar gaan we natuurlijk voor. Want we zijn al alleen enthousiast en we hadden er enorm volle zin in. Ja, want het is natuurlijk al, het is een later leer. De Fury van Dokkum, dat is de productions, de NOF production het opstaat. Maar die jaren daarvoor weer er natuurlijk echt steken. Ja, en dat weer een orenstichting. Dat weer Stichting 754, dat weer een orenstichting. Dus wij zijn helemaal opnieuw begonnen. En er zitten natuurlijk mensen in die meer ervaring in. Dus vorig jaar hebben we met name ik wil een beroep dienen op adviseurs. Die het in de tijd dienen hebben van hoe ga je hem dit doen vleien, hoe ga je hem dat doen vleien. En wat het nodig is. En ben je meestal zeker weer bereid om ons te helpen met tips en et cetera. Ja, maar daarmee wordt het wel eigenlijk professioneler steeds, of net? Nou ja, we proberen het wel steeds professioneler te maken. We blijven natuurlijk al amateurs op dat gebied en vrijwilligers. Maar we proberen het wel steeds professioneler aan te vleien. En vorig jaar met de Fury hebben we als bestuur gewoon helemaal hetzelfde die en ik heel veel ad hoc ding. Als het als een vier is. Oh, dit mag een regelen worden, dat mag een regelen worden. Ja, en daar hebben we natuurlijk ook een hele protte van geleerd. En dat proberen we nou van tevoren beter te regelen. Ja, dan hebben we het draaiboek weer wat omgevuld. We hebben het draaiboek zeker weer omgevuld. Planningen weer omgevuld. Ik vond het ook wel heel leuk om te jaren. Een van uw vrijwilligers die het nog bij mij doet. We zieken natuurlijk nog steeds wel vrijwilligers om uit te doen. En die zei dan tegen de meesten van... Ja, de voorbereiding is hartstikke leuk, maar dat als 4 uur is, het is gewoon magisch om die dagen en mij te maken. Nou, dat is toch prachtig als het zo praat wordt. Ja, dat is heel mooi. Want die zieke vrijwilligers zijn wel voor mij te spelen, maar ik vrijwilligers voor alle ombouwingen. Ja. We hadden verschillende commissies voor PR, marketing, voor financiën en voor catering en veiligheid en facilitaire zaken. En natuurlijk mensen die thuis mooi spelen willen. Ja. Maar daar is eigenlijk goed de producent erover. Ja. Maar mensen die zitten nou te luisteren, kun je zich al aanmelden? Jazeker. We hebben een website, NOF Producties. En daar zit een e-mailadres, contact@nofproducties.nl. Dus als ze wat willen. En er zit trouwens ook een keurige formulier waar ze gewoon op invullen, ook deze pievelen kennen. Dus als ze wat willen, als ze helpen willen of orenvragen hebben, dan kunnen ze daar naar mailen. En dan komen we erop bij me om. Hartstikke fijn. Anneke, alvast 10 dank voor die taliachting op het steek. En dat wordt het nog even, maar dat zal vast wel weer eens even weer omkomen. Dus, want bij één denk je zeker. Denk je zeker. Want ik vind het wel belangrijk om te nemen dat we ook naast het doel hebben om een prachtig verhaal te vertellen uit de geschiedenis. Dat we dit keer ook als doel hebben om mensen die minder vaak naar het theater komen, om die te beloeken. Dat wil zeggen dat we mensen die het auditieve of visuele of fysieke beperkingen hebben, dat die ook naar de kapel komen om dit stuk mooi te beleven.
En daar ben we maar in gesprek met mensen die erin gespecialiseerd zijn, hoe we het al je doen maken. Dus dat is echt zeker een doel van dit nijstik. Maar dat betekent, dat is een hele waardering dat mensen komen die doof zijn bijvoorbeeld. Die jaren niks. Dus dat is heel, een andere manier werden van communiceren met. Ja, precies. Dus daar ben we er ook mee bezig. En dat betekent een belangrijk onderdeel van dit stik. Om dat mogelijk te maken. Dat is hartstikke dus we mooi. hopen dat het lukt. Dat je hem zo breed mogelijk publiek weer binnen te hebben. En echt van mensen, min of meer mijn bijning. Ja. Nou, dikke dank. Succes Graag nogmaals. En fijn dat je er even weer was. Nou. En van nou eerst een nog een weekend. Ja, dankjewel.